Zo. Nou, wat ik eerst zal doen is twee invoervelden. Windows Form applicatie. Doen we twee invoervelden. Welke, hoe heet dat ook alweer? Weet u dat nog? Textbox. Twee tekstboxen. Die ene, die zal ik een andere naam geven. Hoe ging dat ook alweer? Bij design naam, nou, noem ik die tekstbox invoer A. En die andere zal ik dan tekstbox invoer B noemen. Properties, naam, tekstbox, invoer B. Dan kan ik nog een tekstbox maken voor het resultaat. Okay, properties, tekstbox. Resultaat. En dan kan ik nog een knop maken, bereken GGD. Ik weer naar de properties. Namens button bereken GGD. Dan kan ik ook de tekst die op de button staat aanpassen. En weet er iemand nog hoe we dat ook alweer doen? Kunnen we hier de tekst aanpassen? Tekst. En die verander ik naar GGD in dit geval. Zo ziet ons programmaatje er nu uit. Drie tekstvelden en één button inderdaad. Nou, moet er iets gebeuren als ik op die button klik? Nou, ik kan gewoon dubbel klikken en dan kom ik in de code. En wat ik nu kan doen, is het algoritme wat daar rechts staat implementeren. Uit de eerste invoerbox wil ik een integerwaarde halen. En die noem ik even A. En uit de tweede wil ik ook een integer halen en die noem ik B. Weten jullie nog hoe dat ook alweer ging? Ik heb dubbel geklikt op de button, Jochem. Kan dit? Die zeggen dat het fout is. Hij zegt dat het fout is. En wat zegt hij dan eigenlijk? Nee, die zeggen dat het fout is. Ja, nee. We gaan het eerst dit even afmaken nu. Ja, dat nou moet ik even confronteren. Weet jullie nog hoe dat ook weer ging? Die tekst is een string. En ik moet het omzetten naar integer. Convert, hè? Convert to int 32. Tekst. En dan punt komma. Klein beetje breder maken. Hetzelfde doe ik nog een keer. Copy. Paste. Alleen nu met B. En dan moet ik ook invoer B hebben. Dus ik heb nu A en B heb ik. En nu kan ik dat algoritme doen wat we zojuist op bord hebben geschreven. Wie kan me helpen?
Ja, en in C-sharp kan ik dan zo opschrijven. Als A niet gelijk aan B, dan... Wat moet ik dan zeggen? Nou, er staat zolang A niet gelijk aan B is, hè? Dus ik moet niet if hebben, maar while. Ja, dus zolang A niet gelijk aan B, en dan komt er een if statement. Wat staat er in dat if statement? Als A groter is dan B, wat moest ik dan doen? Staat links op het bord, jongens. Wat zijn die puntjes voor? Ja, die puntjes betekent wordt. Dus A wordt A min B, staat daar. Zie je dat? A wordt A min B. En als dat niet zo is, wat moet ik dan doen? Else. Ja. En else? B is B min A. B min A. Oké. Nou, dan staat er while A ongelijk aan B. Dus ga door zolang A niet gelijk is aan B. Als het afgelopen is, wat weet ik dan? Dat zal allebei gelijk zijn. Dat ze gelijk zijn, hè? Dus nu weten we dat A gelijk is aan B. En we weten ook het antwoord, namelijk A of B. Ze zijn toch aan elkaar gelijk. Waar moesten we het antwoord neerzetten in ons scherm? Resultaatbox. Dat was ook een tekstbox, hè? Resultaat. Moet je dan buiten de while? Ja, die staat ook buiten de while, zie je dat? Hier is de while afgelopen. Einde while loop. Zie je dat? Wat moesten we? Textbox en dan? Resultaat. Kijk je gewoon mee, Jochem. En dan teksten. En dan? Convert. En dan kan ik kiezen tussen A of B, hè? Dan laat ik maar voor A kiezen. Ben ik nu klaar? Heb ik nu het algoritme wat daar links staat helemaal uitgewerkt in mijn programma? Of ben ik nog iets vergeten? Zullen we het proberen? Bouwen. En draaien. Nou, we hadden als voorbeeld hadden we 12 en 16. En de GGD is 4. Net had iemand als voorbeeld 13 en 17. Dan is de grootste gemene deler 1. Want die hebben verder geen gemene delers. Kan ook 8 en 8 doen, dan komt er 8 uit. Is nog iemand die een voorbeeld weet? 37 en 7. Dan komt er 1 uit. Wat zeg je? Min 1 en min 2? Min 1 en min 2. Komt er ook 1 uit. Nou, dat was mijn voorbeeld. Even de